Lekker, even. Dan gaat die boot missen. Terwijl 140 kilometer Tenerife, 7 uur met mega veel hoogtemeters. Daarna een bootje van 1,5 uur. Naar La Gomera en dan de laatste 100 kilometer waar we de rest moeten afmaken op die laatste sprint van 100 kilometer. Op naar die boot toe, dan kunnen we dadelijk ontbijten. Dan kunnen we vast wel iets eerder op schieten. Nee, het is opeens allemaal haast en zo. Nee, ik had gisteren ook haast. Ja, het was zo niet bij mij moeten blijven. Simple. Sí, dos. Così. Ahora, no bien, no bien, no bien, no bien. ¿Con tijera? Sí. Ik snap het. Ja? Het gaat helemaal goed komen. Oh, to be so young, so free, so cool. Grew old to take, to break all of. Ja, hey Thomas, waarom doen we dit eigenlijk? Omdat we natuurlijk knettergek zijn. En stiekem toch eigenlijk wel heel erg van afzien houden. Ja, het slaat eigenlijk nergens op wat we gaan doen. Er zijn gewoon nog twee kleine kinderen die af en toe een challenge bedenken. En dit wordt wel een van de zwaarste die we ooit bedacht hebben, denk ik. Thomas en ik die starten zondag in de Grand Guanche Road. Dat is een wedstrijd die van Fuerteventura of Lanzarote naar La Gomera gaat. En ondertussen nog 3 andere Canarische eilanden aan. Fuerteventura, Gran Canaria en Tenerife. Dus in totaal door we 5 eilanden. Het doel is dus om het in 2 dagen te rijden. Daarvoor is het weinig slapen, veel fietsen en op de boot een beetje proberen uit te rusten en te eten. Ik denk dat het daarom neerkomt. Ik denk dat we elkaar gaan tegenkomen. En ik denk dat je altijd voor verrassingen komt te staan met zo'n tocht. 600 kilometer, is heel veel wind. Er zijn 5 boten die we moeten halen. We gaan honger hebben. We gaan chagrijnig zijn, we gaan blij zijn. Maar ik kijk er wel enorm naar uit. Het mooie van wielrennen is dat je er echt voor moet trainen. En Lau heeft het wel ietsjes beter gedaan, iets meer consistent dan ik. Maar ik ben de laatste 6 weken goed bezig geweest, dus ik hoop dat ik hem kan bijhouden. 36 uur en dan zijn wij die 5 eilanden rondgefietst. Kan gewoon. Rijd vast. Live Slow komt daarna wel weer. Iedere keer als je Heb je er ook een witte van dan? Nee, ik heb alleen witte gels. Okay. Was 4 of 5? 4. Tussendoor. Nee, we hebben in principe bijna alle sportvoeding en de boot. Ja, en Het is gewoon een verrassing wat daar is. Ja, oké. Ja, wij gaan. Ja. Of wij wel 10 achterpakken. Blauwtje. Jij dat je wel 2 broeken mee, Lau? Ja, maar geen 100 broeken. 2 broeken, dus kleding, buffies. Liggen die buffies er al? Ja, die ligt hier. Nee. 2 buffies. En waarom?
proberen. We gaan we proberen samen met z'n tweeën binnen te komen. Ja, als het te ver uit elkaar ligt. Spreek je dan af. Dan wacht je bij de boot of dan gaat er gewoon degene... gaat de ander gewoon door. Kijk, mocht er een, Of kijk je mocht er per een kritische eiland? situatie zijn, en dat kan natuurlijk zijn dat er iets met de fiets is. Het kan zijn dat er iets lichamelijks is. Dan mag je door. Het kan zijn dat er iets mentaals is. Dus dan Nee, mentaal kan niet. Mentaal kan niet. En ik ga Lau af en toe moeten temperen. Want Lau is gewoon 10 kilo lichter dan dat ik ben. Ja. En die 10 kilo, die moet je elke keer bergop meenemen. Ja. Dus hij moet heel steady, rustig die lange klimmen oprijden. En dan wil ik daarna wel gewoon wat feller overnemen. Maar ik moet me ook een beetje sparen op het vlak. Omdat Lau in principe gewoon beter in conditie is. Stel je staat met z'n 10 op die laatste boot. Ja. Dan wordt het koers, weet je wel. Ja. Dat is natuurlijk... En dan heb ik al het plan in mijn hoofd. Dan offer ik me volledig op. Voor Alle Lau. tassen gaan. Nee, het is 3000 meter keer hoogtemeters die laatste. Dan moet ik niet de illusie hebben dat ik dan op het eiland iedereen daar nog los. Dan zal ik deze zadeltas en de spullen die hier liggen overnemen. Dan heeft hij allemaal van me over. En die neem ik als pakezel mee naar de finish. Ja, klaar? Dat is Ja, wel mooi. natuurlijk. Ja. Ja, we gaan wel om deze koers te winnen. Ja. Ja, iets. Toch? Nou, Dat is het. hij is op training, dus werk. Ik ga die boot niet missen. Wij willen gewoon die wind uit het noorden gaan bouwen. Ja, we gaan die boot niet missen. Klaar. Thomas die had 2-3 maanden niet gefietst. Ik bel hem op, ik zeg gozer, in januari gaan we dit doen en we gaan de boot niet missen. Volgende ochtend om 8 uur kreeg ik een foto van hem doorgestuurd, zat hij om 8 uur zelfs op de fiets om te trainen. Zo. Zo. Ja, Wat een knap. Ja. De light She loves hike-a-bike. Het gaat niet lukken, ze gaan die boot ook niet halen. Dat is mooi. Dat is mooi, ze gaan die boot niet halen. Nee, ik denk dat ze de boot wel gaan halen. In ieder geval één van de twee. Daarvan ben ik best wel overtuigd. Als ze het met z'n tweeën doen, weet ik niet. Maar ik verwacht het niet eigenlijk. If you do that, then no problem. Yeah, it's a different feeling. Klaar voor Thomas? Zeker. Althans, in hoeverre je voor zoiets klaar kan zijn. Bucky. Thomas wil lunchen. We hebben zo uitgereden dat Thomas wil lunchen. Dit houdt niemand vol hoor. Ja, we hadden geluk dat dat we wind mee hadden. Maar we hebben geloof ik boven de 35 gemiddeld gereden.
Nou, normaal als je een tochtje gaat maken van 600 kilometer, ja, dan ga je natuurlijk niet zo beginnen. Maar ja, er komt er nog eentje aan. Omdat dat ding hier zit, kan ik nog niet van onderaan draaien, snap je? Ik heb weer even de richting op omhoog zetten. Ga jij maar even water. Is je het? Recognize you. Yeah. But then I understood why the farmers out the France. That's it. Thank you. Thank you. Nu twee temperaturen, toch? Ja. Het allerergste van dit verhaal is dat je dus eigenlijk ook een stukje langzamer had kunnen rijden om het even goed te halen. Maar ik zit natuurlijk constant bij zo'n gek in het beeld. Thomas, de gast die vlak voor ons staat, is wel een taaie klant hoor. Die echt helemaal uit. Maar hij echt goed hoor. Maar hij bleef gewoon eens voorrijden. Dacht ik al, dat wordt een harde kluif. Ik lag al meer aan. Even dat hoofd, ik wil het mijn hoofd. Begin het vlak. Get lost looking in your eyes, a little shook up at the sight of you. It gets me every time. When I'm swimming against the tide, you're throwing me a line, pulling me back to you. Ooh, I got it all right. Ja, dit was niet zo'n handige actie. Maar ik vond het wel leuk. Hey, ken je die grap van die boot van 4 uur? Televisiekletta? Zie je het? Die ging niet. Dat was zondag. Okay. Aan de ene kant heb ik mijn leven weer een beetje aan hem te danken. En op een dag als vandaag, dan haalt hij weer 20 jaar van mijn leven af eigenlijk. Ja, weet je wel, wat weegt de zwaarder? We hebben de nacht zwaarder? nog niet eens gehad, nee. We hebben de nacht nog niet eens gehad. Ik heb één verplichting voor hem vandaag. En dat is als we in een hotel belanden, dat hij moet douchen voordat we gaan slapen. En dat soort eisen stel ik als vriend. Weet je wat nou kloot is? Dat iedereen die boot voor 5 uur haalt. Daarom wilde ik die boot voor 4 uur zo graag halen. Nu zitten tegen al die koppen aan te kijken.
Lanzarote, eerste eiland, ging top. 2 uur 45 waren we binnen. Ongekend. Dus we waren echt 35 gemiddeld het eiland overgeknald. Dat was top. Zodat we zeker wisten dat we hier deze boot van 5 uur zouden hebben. Die 2 uur erover doet voordat hij in Gran Canaria is. En dan willen we daar nog 140 kilometer met 4000 hoofdkilometers doen. Om 7 uur 's avonds beginnen. Dus dan dachten we, ja, als we die van 5 uur hebben in plaats van die van 6 uur, zijn we toch een uurtje eerder in het hotel. Toen waren we op het tweede eiland bezig. Dat was, even goed denken, Fuerteventura. Was best veel klimmen, maar toen ontstond een nog snoder plan om de boot van 4 uur te gaan halen. Dus ik had de mannen in de kopgroep, 4 mannen in de kopgroep, waar ik zo gek gekregen om ook de boot van 4 uur te halen. Iedereen was redelijk committed. We waren met z'n vieren vol aan het rijden om die boot te halen. Komen wij hier om 3:50 de haven ingeknald. Gaat de boot van 4 uur op zondag niet. Daar zaten we nu te wachten. Nu zitten we dus met 15 man op de boot. Die allemaal de boot van 5 uur hebben gehaald. Die kwamen zo relatief rustig aangerold terwijl wij helemaal onder het zout. Ik begon net al te zeuren over dat mijn sokken stonken. Helemaal bezweet hier aankwamen. En nu zitten we op de boot naar Gran Canaria. Een heftig tochtje, 2 uur. De halve boot is ziek. Iedereen die probeert alles binnen te houden. Een beetje focussen, vooruitkijken. Maar er is 1 iemand echt gemaakt voor ultra racen. En die ligt al een uurtje te tukken. Zo 4 laat het niet aan zo. Vier snickertjes. 2 cafeïnegelletjes om die nacht door te komen. Nicky zei altijd, wie het zichzelf niet gemakkelijk maakt, is stom bezig. Je moet jezelf een beetje gemakkelijker maken. Muziekje op. Gas op die lolly. Het gaat niet meer regenen. Koud en winterig. Koud en winterig. Het gaat niet meer regenen. Oh. Ik dacht, ik heb een plekje uit de wind. Maar het is het. Oh nee, 11:45. 1:45 in het hotel. 5:30 weer op die boot. Wat lekker zitten.
Lukt het? Ik was van alles aan het bedenken op de fiets wat ik je ging vertellen nu. Maar ik ben het even kwijt. Ik heb er zo vaak op willen opgeven vandaag. Zoveel alternatieven verzonnen. Hoe kom ik hier nog onderuit? Voordat ik die puffer aanging, ik werd chagrijnig over die godverdomme Thomas. Nou, ik heb denk ik nooit 380 kilometer op één dag gefietst. Ik ook niet. Ga ik niet meer doen. Ga ik nooit meer doen. Ik vond het echt een van de ergste fietsdagen uit mijn leven. Oh, serieus? Ja, dat meen ik. Maar alleen die laatste erin? Ja. Ja, die eerste twee heb je me gewoon echt eroverheen geramd. Heb je me gewoon dwangmatig iets uit me proberen te halen wat er niet in zit. En dan betaal je dan midden in de nacht, betaal je dan op een klim van 2000 meter hoogte, betaal je daar dan een prijs voor. Ja, dat was niet best meer. Dat was helemaal niks. We hebben 20 gemiddeld die laatste. Ja, dat was niet best meer. Maar ik ben ook benieuwd echt naar de rest. Want die Leo die ging dan in een bushokje slapen hier en zo. Heb jij dat niet nog zitten denken van... Oh, straks moet ik nog in mijn slaapzak in een bushokje. Jij hebt al een uur in de bus kunnen staan. Ik dacht, ik heb wel zo'n mentale gesteldheid. Waarom zou ik dat ook nog mezelf aandoen? Ik doe dit mezelf al aan. 4:45 de wekker morgen. 6 uur op de boot. 4:45 de wekker, voor jullie idee. Het is 2:45 nu, hè? Wat denk jij over morgen? Nee, maar serieus, over Tenerife. Zoals vandaag gaan we hem niet halen. Hoe lang hebben we daarvoor dan? 7 uur precies. Ja, dan moet je nog een kwartiertje eerder zijn, 6:45. We moeten niet meer stoppen. We zijn vandaag veel te veel gestopt. Voor dat, zeg maar. Als je... Opwekken er even. We gaan die boot missen. Terwijl 140 kilometer Tenerife, 7 uur met mega veel hoogtemeters. Daarna een bootje van 1,5 uur. Naar La Gomera en dan de laatste 100 kilometer waar we de rest moeten afmaken op die laatste sprint van 100 kilometer. Op naar die boot toe, dan kunnen we dadelijk nog buiten. Dan kunnen we vast wel iets eerder op schieten. Nee, het is opeens allemaal haast en zo. Nee, ik had gisteren ook haast. Zeg je? Ja, hier is een certified carrier. Please pay attention to the public address system or in areas that do not have much lighting, such as the garage. If you need to walk through the garage, pay close attention to maneuvers in that area as well as forward. Volgens staat hier al, man. Weet je wat ik ben vergeten ben? Hé? Met EGS. De tijd op. Dan ben ik een paar keer op hoogtestage geweest. Dus ik ken het, jongen.
Dus trip down memory lane, denk ik. En wat is goed. Oh, top. Ja. Als ik het goed heb, hebben we 7 uur voor die 140 kilometer. Moeten we eigenlijk harder rijden dan afgelopen nacht. Maar ja, we gaan ervan uit dat we wat harder naar beneden kunnen rijden. Als we alles zien. Het is het eerste ritje van de nacht, niet de derde. Dat scheelt ook. Dat het ook een beetje voelt als het vierde ritje van de dag misschien. Be free, go to every party and be me and funny. Maybe then they'd see I could laugh, I could smile, go out drinking and be wild. If I wasn't such a lonely child, I could dance and romance, lose my pants at every chance. I could croon, I could swoon, without a care in the night like a loon. I could pay for my meals, but I feel the need to steal. I wish I wasn't such a lonely road. Nou, op een gegeven moment heb ik deze twee geweldenaren laten rijden en was ik begonnen aan mijn eigen tochtje, want ik dacht de boot om 2:30. Ze klimmen net ietsjes te hard. En dat ging eigenlijk best wel goed. Ik was lekker aan het rijden. Ik had een muziekje opgezet. En toen kwam ik op een gegeven moment door een stadje. En toen reed ik 2 keer lek. Dus eigenlijk in 1 keer reed ik 2 keer lek. Dus ik ben waarschijnlijk door iets van glas gereden. En uiteindelijk was die voetband weer lek. En toen dacht ik, nu moet ik een fietsenzaak gaan zoeken. Er kwamen er 2 mensen voorbij, maar die hadden alleen een kort ventiel. En uiteindelijk bleek mijn Di2 het ook niet meer te doen. En toen dacht ik van ja, ik kan nu proberen een fietsenzaak te gaan vinden. Maar ik moet morgen naar huis, omdat ik woensdag nog iets moet doen in Nederland. En dus dat is eigenlijk een beetje the end. Ja, zwaar kloten natuurlijk. Maar we beter gisteravond kunnen stoppen.
Ja, gasten, ik ga die hele Aulux natuurlijk oprollen zo. Nee, er is zeker een concurrent, Guillaume heet die. Die reed de eerste dag echt knijterhard. Alleen net op Tenerife heb ik wel gemerkt dat het beste bij hem af is. Dus ik hoop dat ik hem straks een keer het nekje kan omdraaien. Maar ik ben wel een beetje huiverig voor die gasten die ik nooit gezien heb. 4 dagen of 4 ritten. En dan steeds heel lafjes die boot 5 minuten van tevoren gehaald hebben. Dat zou het zijn. En nu met frisse benen dat zou het denken zijn. van, zo, we gaan er weer eens even voor. Round and round we go, the same old tricks. Now I know where the mask you did create eventually is in our graves. Your heart, it is so black. No warmth within, constant chagrin. The game you play, so you look cool, will soon decay. What will you do? Your wrath will end. Hear these words, sink them in. Your wrath will end. Hear these words, truth will win. My hands don't hide behind. No more pretend. Escape your child. Who is this ghost? I thought I knew. Relinquish me. Bid you adieu. Your wrath will end. Ja, even een dotwatje. Kijk waar Steve zit, maar die zit op die boot. Hij heeft de boot gehaald. Hij heeft ook deze boot niet gemist. Live slow. Vandaag is even live slow. De afgelopen 2 dagen was hij uit vast en vandaag is het live slow. Yo, nou, ja, we komen net de boot uit, jongen. We gaan laatste etappe rijden. Tot nu toe ging het eigenlijk wel goed. Moet ik zeggen. Met een klein dipje helemaal aan het eind van de vorige etappe. Ik zie iedereen wegrijden, dus wij moeten ook wegrijden. Hear these words, sink them in. Ja, gewoon klaar aan het klimmen. Hear these words, truth will win. Oh, this evening it was quite This windy. was Yeah. pretty Yeah. windy. This was pretty windy. Thank you so much. Yeah. Dat was wel heftig hoor. Hé. Maar over die ellendige klim op Gran Canaria, vanochtend over de tijden, joh. Ik heb shit gezien. Ik heb echt het idee dat ik een soort weet je, bij Game of Thrones, dat je van de ene wereld naar de andere wereld gaat. Van de zwarte naar de gele, van de hoge groene bergen naar de kale vulkaanvlakte. Nou, het was echt holy shit. Echt vet. We gaan binnen.